De Iependij van de Zwarg is in Zwargcentrum De Beukelaar in Sint-Anne een fleurige boel voor bewenners, beziekers en maaiwerkers. We namen het rolstoeldoengeltje is tegen populair. Ja, ik denk het is heel gezellig, heel gezellig. Ja, ja. Ga je net meer vragen? Ja, wees wel. Hoe vaak doe je dit, donsje? Nou, alle jongen. De onleiding voor de Wieken van de Zwarg is serieus. De sector had verlet van een beter imago en van nieuwe maaiwerkers. We hebben dus ons speeddate geweest. Er zijn 10 tal mensen binnen geweest om te zien dat zij instromen kunnen in een opleidingsvlak. In september starten we met 5 nieuwe plakken. En er komt toch redelijk wat respons op. En die nieuwe maaiwerkers hoef ik in Fralje te wezen. Ik maal binnen van harte welkom. Ik ben al 36 hier werkzaam in verpleging en ik kan het iedereen aanraden. Het is prachtig werk. Nou, een hele ronde. Nou, dan komt hij, de derde prijs, dit nou nummer 8. Nummer 8. En hierlien nam Zwargcentrum het beeld naar Betanië in het Sumeremoer. Dat had een goede set west, want het Zwargcentrum zit wel vol. Ja, zeker. Het zit helemaal vol en ja, dat is een teken dat het goed aanslaat. En ja, als je dat zei, dan ben ik heel veel mensen geïnteresseerd om hier te komen. Het draait hier als een tierenlier. We zijn nu een jaar dwaande en ja, we hebben een prognose van een aantal jaren om vol te komen. Maar we zien het eigenlijk binnen het hier op sterkte. Er is volle belangstelling voor de liedskalige Zwarg van Nijbetanië dat er al bij plan maken worden voor uitbreiding. Ja, keurig. Die staat er wel goed op. Die staat erop.